أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. आज 27 मई है. Staat deze dag bekend als Yom Khilafat. Elk jaar houden wij bijeenkomsten op of rond deze dag om Yom Khilafat te herdenken. Maar waarom doen we dit? Het antwoord op deze vraag moeten wij steeds voor ogen houden. En wij moeten ook onze kinderen en toekomstige generaties opdragen hierover na te denken. Dit begon op 27 mei 1908. Toen Allah de Almachtige in overeenkomst met zijn beloften ons zegende door de instelling van Khilafat binnen de Ahmadiyya moslimgemeenschap. Allah de Almachtige deed een belofte aan de beloofde Messias salam met betrekking tot de vooruitgang van de Jamaat. En hij vervulde deze op deze dag. De beloofde Messias salam was al enige tijd bezig zijn Jamaat voor te bereiden dat niemand aan de dood zou kunnen ontsnappen. Zelfs profeten worden, wanneer zij hun missie hebben volbracht, tot Allah verheven. De beloofde Messias salam bereidde zijn Jamaat er speciaal op voor dat de tijd van zijn terugkeer nabij was. Maar daarnaast gaf hij ook de blijde tijding dat de gemeenschap die door de beloofde Messias salam was opgericht, zou bloeien en zich zou verspreiden. En de beloften die aan Allah de Almachtige aan hem had gedaan, zeker zouden worden vervuld. En dat de Jamaat zich zou ontwikkelen door de genade van Allah. En dat niemand het zou kunnen belemmeren. In een verhaal heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verwezen naar zijn tijdperk. En ook naar het tijdperk van de laatste dagen. Dat wil zeggen, verwijzend naar de tijd van de beloofde Messias sallam. En ook over de vestiging van de instelling van Khilafat na hem. Vandaar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in een bijeenkomst met zijn metgezellen zei: het profeetschap zal onder u blijven zolang Allah het wil. Dat wil zeggen, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zal onder de metgezellen blijven. Daarna zal hij het beëindigen en opvolgen met Khilafat volgens de voorschriften van het profeetschap. Dat wil zeggen, er zal een geleid kalifaat worden gevestigd dat precies in de voetstappen van het profeetschap zal treden. Dat zolang zal blijven
als Allah wil, en dan het einde ervan zal bewerkstelligen. Sinds enige tijd vermeld ik verslagen van de metgezellen die deelnamen aan de slag bij Badr, waartoe ook de geleide kaliefen behoorden. Deze dagen worden verslagen in het leven van Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu verhaald. Door de verhalen heen, met betrekking tot de kaliefen, is het zo helder als glas, dat in hun rol als khalifa, zij allen onbaatzuchtig werkten, de overleveringen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam volgden en de heilige Koran tot hun leidraad maakten. Met andere woorden, zij trachten steeds stevig vast te houden aan de voorschriften van het profeetschap. Niettemin, zijn verklaring voortzettend, zegt de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat er dan een tyrannieke monarchie zal volgen volgens Allahs decreet en dat de mensen neerslachtig en verontrust zullen zijn. Wanneer dit tot een einde komt, zal er volgens Allahs decreet iets nog ergers volgen in de vorm van monarchiaal despotisme. De geschiedenis getuigt hiervan. Het is zelfs zo dat tot op de dag van vandaag de moslimheersers, die ver van het geloof verwijderd zijn geraakt, hun burgers op dezelfde manier behandelen. Of het nu politieke heersers zijn, of heersers in de vorm van koningen, de ene partij of de andere. Wie ook de teugels van de regering in handen neemt, zij worden ondergedompeld in materialisme. Niettemin zegt de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dat zodra dit alles de umma overkomt, de barmhartigheid van Allah de Almachtige zal worden ontstoken en hij een einde zal maken aan dit tijdperk van tirannie en onderdrukking. Hierna zal Khilafat op de voorschriften van het profeetschap worden gevestigd. Na dit gezegd te hebben, viel de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stil. De profetie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die een tijd voorspelde waarin wreedheid en onderdrukking zouden eindigen, was voor die mensen die trouw zouden zweren aan het zegel der kaliefen, de beloofde Messias en Mahdi alayhi salam, en die zouden handelen in overeenstemming met zijn leringen. Allah de Almachtige heeft dit systeem ingesteld, maar als de mensen zich er niet onder plaatsen en volharden in hun hardnekkigheid, dan is het enige resultaat precies wat de moslims vandaag meemaken. Mogen Allah de Almachtige deze mensen wijsheid en vooruitziendheid schenken, en mogen zij degenen worden die de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam erkennen. In plaats van degenen te worden die, door hem te verwerpen, toenemen in hun wreedheid jegens de gemeenschap van de beloofde Messias alayhi salam. Niettemin moet duidelijk worden begrepen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die zweeg na te hebben verklaard dat in de laatste dagen er Khilafat onder u zou worden gevestigd op de voorschriften van het profeetschap, aangeeft dat deze vestiging voor een zeer lange tijd zou blijven bestaan. Omdat zij bepaalde aspecten niet begrijpen, beweren sommigen dat het zwijgen betekent dat deze vestiging, dat wil zeggen de Khilafat die na het overlijden van de beloofde Messias alayhi salatu wassalam tot stand kwam,
snel tot een einde zou komen. Al deze mensen vergissen zich ernstig. De beloofde Messias ﷺ heeft zelf verduidelijkt dat deze instelling er één is die zou blijven. De beloften die aan de beloofde Messias ﷺ zijn gedaan door Allah de Almachtige, zullen zeker worden vervuld. Zelfs als de hemel en de aarde worden gespleten, is er niets dat de vervulling van goddelijke beloften kan verhinderen. Niettemin, terwijl hij verduidelijkt dat de instelling van Khilafat er een is die gevestigd zal blijven, zegt de beloofde Messias ﷺ tegen de leden van de Jamaat: dus, beste vrienden, aangezien het sinds mensenheugenis de gewoonte van Allah is dat de Almachtige God twee manifestaties laat zien, zodat er een einde komt aan de twee valse vreugden van de tegenstanders, is het nu niet mogelijk dat God afstand doet van zijn gewoonte van weleer. Treur dus niet over hetgeen ik u heb gezegd. Dat wil zeggen over het bericht van zijn overlijden. Nocht moet uw hart bedroefd zijn, want het is voor u van wezenlijk belang ook de tweede openbaring mee te maken. En haar komst is beter voor u, omdat zij eeuwig duurt en de continuïteit daarvan niet zal eindigen tot de dag des oordeels. En die tweede manifestatie kan niet komen, tenzij ik vertrek. Maar wanneer ik vertrek, zal God die tweede manifestatie voor jullie zenden, die altijd bij jullie zal blijven. Zoals God heeft beloofd in Brahine Ahmadiyya. De woorden van de beloofde Messias ﷺ, waarin hij zegt dat dit een belofte is van God Almachtig en dat de tweede manifestatie, of met andere woorden Khilafat, zal blijven tot de laatste dag, betekent dat zulke mensen geboren zullen blijven worden die Khilafat Ahmadiyya waarborgen en beschermen. Gelukkig zijn dus degenen onder ons die gehecht blijven aan Khilafat Ahmadiyya en hun nageslacht leren hetzelfde te doen. En ongelukkig zijn degenen die Khilafat Ahmadiyya tot een bepaalde periode willen beperken, of degenen die dergelijke gedachten koesteren. Zulke mensen zullen, zoals altijd, te maken krijgen met mislukking en niet succesvol zijn. Dit is aangetoond door de geschiedenis van de gemeenschap, waar de vijanden op een mislukking stuiten ten tijde van de verkiezing van de eerste en de tweede khalifa. Niettemin, terwijl hij verder uitweidt over het feit dat Khilafat gevestigd zal blijven, verklaart de beloofde Messias ﷺ. En deze belofte, dat wil zeggen de belofte over de vestiging van Khilafat, heeft geen betrekking op mijn persoon. Deze belofte heeft veel eer betrekking op u, daar God tot mij zegt: ik zal deze gemeenschap die uw volgelingen zijn, doen zegevieren over anderen tot de dag des oordeels. Het is dus onvermijdelijk dat gij de dag van mijn vertrek ziet, opdat na die dag de dag komt die de dag der eeuwige belofte is. Onze God is Hij die zijn belofte vervult en die getrouw is en de waarachtige God. Hij zal u tonen alles wat Hij beloofd heeft. Hoewel deze dagen de laatste dagen van deze wereld zijn en er veel rampspoed op komst is, toch is het noodzakelijk dat deze wereld blijft bestaan, totdat al die dingen waarover God heeft geprofeteerd zullen geschieden. En er zijn nog talloze beloften van Allah aan de beloofde Messias ﷺ die nog vervuld moeten worden. De beloofde Messias ﷺ zegt: ik kwam van God als een manifestatie van de goddelijke voorzienigheid. En ik ben een personificatie van zijn macht. En nadat ik ben heen gegaan, zullen er andere personen zijn die de manifestatie van de tweede macht van God zullen zijn.
Aldus zullen de beloften van Allah de Almachtige aan de beloofde Messias alayhi salam over de verjonging en vooruitgang van de islam en alle andere beloften die hem werden voorspeld, zullen, als God het wil, zeker tot vervulling komen. Deze beloften zullen zeker vervuld worden. De gemeenschap zal de dag meemaken dat de islam zegeviert, als God het wil. De gemeenschap zal getuige zijn van haar eigen vooruitgang, als God het wil. Degenen die gehecht blijven aan Khilafat zullen ontvangers worden van de gunsten en genade van Allah de Almachtige. De Ahmadiyya-gemeenschap zal zich over de wereld verspreiden. En dit is precies wat de beloofde Messias alayhi salam ook heeft gezegd. Daarom, terwijl hij de overwinning van de gemeenschap uiteenzet, zegt de beloofde Messias alayhi salam, dit is de weg van God. En sinds hij de mens op aarde schiep, heeft hij altijd deze goddelijke praktijk gedemonstreerd. Hij helpt zijn profeten en boodschappers en schenkt hen succes en overwicht, zoals hij zegt. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. En met het woord ghalaba, overwicht, wordt bedoeld dat zoals boodschappers en profeten verlangen dat Gods wil in de wereld gevestigd wordt en niemand in staat is zich ertegen te verzetten, zo toont God op zijn beurt met machtige tekenen hun waarachtigheid, evenals de waarheid die zij in de wereld willen verspreiden. Hij laat hen het zaad ervan zaaien, maar hij laat het niet door hun toedoen tot volledige bloei komen. Veeleer openbaart hij nog een andere dimensie van zijn macht en schept zodanige middelen waardoor deze doelen, die tot op zekere hoogte onvoltooid waren gebleven, het stadium van volmaaktheid bereiken. Deze profetieën en beloften die Allah de Almachtige aan de beloofde Messias alayhi salam heeft geschonken, zullen hun voltooiing bereiken. En dit zal gebeuren door middel van het systeem van Khilafat, dat na zijn overlijden wordt voortgezet. Allah Almachtig zal deze gemeenschap doen vooruitgaan, en hij doet dit. Hij zelf leidt de mensen. Hij verbindt hen met Khilafat en verbindt hen nu. Anders is het buiten het menselijk vermogen om zoiets te doen. Het gaat het menselijk vermogen te boven om de leden van de gemeenschap te verbinden met de khalifa van de tijd in zo'n sterke band dat het geen parallel heeft. Het is niet alleen het feit dat Allah Almachtig de harten van degenen die reeds Ahmadis zijn met Khilafat verbindt, maar hij verbindt ook de harten van degenen die later tot de kudde toetreden en degenen die zich pas bekeren en nog geen volledige morele training hebben ontvangen met Khilafat. Dit is uitsluitend het werk van God Almachtig. Nadat zij trouw hebben gezworen, tonen zij hetzelfde niveau van oprechtheid en toewijding aan de beloofde Messias alayhi salam. Zij tonen dezelfde oprechtheid en toewijding voor de voltooiing van de missie van de beloofde Messias alayhi salam. Zij tonen deze toewijding aan Khilafat Ahmadiyya onder zijn naam en zij blijven dit doen. Als de manier waarop de mensen hun trouw aan de eerste kalif toezegden niet was door de speciale hulp van Allah Almachtig, wat was het dan? Afgezien van een paar hypocriete mensen die in elke gemeenschap te vinden zijn, bleven de mensen toenemen in hun toewijding en liefde voor Khilafat. Wat de hypocrieten betreft, hij berispte hen hevig en zette hen op hun plaats, waardoor zij niet langer de moed hadden om zelfs maar hun hoofd op te heffen. Daarna, tijdens de verkiezingen van de tweede khalifa, ondanks de commotie veroorzaakt door dezelfde tegenstanders die zich hypocriet gedroegen tijdens de eerste Khilafat, maar binnen de gemeenschap bleven.
riepen de leden van de gemeenschap de naam van Hazrat Mia Sahib, Hazrat Mirza Mahmoud Ahmad Sahib, en beloofden hun trouw aan hem als de tweede kalif. Dit was ondanks het tumult, het onheil en de onrust van deze mensen. De wereld was er toen getuige van hoe snel de gemeenschap zich ontwikkelde. Missiehuizen werden over de hele wereld geopend. Moskeeën werden gebouwd en literatuur werd verspreid. De taken waarmee de beloofde Messias salam kwam, vorderden verder. Toen in de tijd van de derde Khilafat zegende Allah Almachtige de gemeenschap met verdere vooruitgang, ondanks de zware aanval van de regering van die tijd. Degenen die beweerden dat zij ieder lid van de Jamaat zouden reduceren tot het dragen van een bedelaarskom, verlieten zelf deze wereld in een erbarmelijke staat. Later openden zich nieuwe wegen van vooruitgang tijdens het tijdperk van de vierde Khilafat. En Allah Almachtige toonde nieuwe tekenen van zijn hulp en steun. Nieuwe deuren voor de verspreiding van de islam werden geopend. Degenen die trachten de handen van de toenmalige kalif af te hakken, werden zelf de handen afgehakt. En hun lichamen werden in stukken in de lucht verstrooid. Maar de gemeenschap hield nooit op vooruitgang te boeken. De reikwijdte van het bereik nam toe. De MTA werd gelanceerd, waardoor de boodschap van de gemeenschap elk huis begon te bereiken. Dit is de vooruitgang van de vervulling van de beloften van Allah Almachtige aan de beloofde Messias salam. Als men zich afvraagt, wat is dit anders dan de vervulling van de belofte van Allah Almachtige? Allah Almachtige manifesteerde zijn hulp en steun ook tijdens de vijfde Khilafat. Binnen de MTA werden nieuwe wegen geopend voor het verspreiden van de boodschap van islam en het voltooien van de missie van de beloofde Messias salam. 7, 8 nieuwe kanalen werden gelanceerd in verschillende talen, terwijl er voorheen slechts 1 was. Verschillende programma's werden vervolgens vertaald in verschillende talen van de wereld. MTA bereikte toen alle hoeken van de aarde waar het voorheen niet was gekomen. En de boodschap van Ahmadiyyat en de ware islam begon de mensen die in deze landen en gebieden woonden te bereiken in hun lokale taal. En hierdoor kregen honderdduizenden vrome mensen de kans om Ahmadiyyat te aanvaarden. Naast MTA en radioprogramma's heeft Allah Almachtige de mensen zelf geleid en hen in staat gesteld Ahmadiyyat te aanvaarden door middel van dromen en diverse literatuur enzovoort. Als we de geschiedenis van Ahmadiyyat bestuderen, vinden we vele voorbeelden tijdens het leven van de beloofde Messias salam, van hoe Allah Almachtige zelf mensen leidde om de beloofde Messias salam te aanvaarden. Hetzelfde was het geval in de tijd van Hazrat Khalifatul Masih I. En Allah Almachtige zou de mensen zelf leiden. Veel meer mensen met vrome zielen bleven zich aansluiten bij de kudde van de Jamaat. Dan gedurende de tijd van Hazrat Khalifatul Masih II vonden gelijkaardige voorvallen plaats. Overleveringen worden verteld binnen verschillende families van hoe Allah Almachtige hun ouderen de gelegenheid gaf om de waarheid te aanvaarden. Hetzelfde is waargenomen in het tijdperk van Hazrat Khalifatul Masih III. Zelfs in de tijd van Hazrat Khalifatul Masih IV leidde Allah Almachtige vrome zielen om Ahmadiyyat te accepteren. Dit alles was het resultaat van de beloften die Allah Almachtige aan de beloofde Messias salam had gedaan. Gedurende het tijdperk van elke Khilafat bleef de Jamaat zich uitbreiden.
Zelfs in de 5e Khilafat is Allah de Almachtige op dezelfde manier zijn zegeningen blijven schenken. Allah de Almachtige opent steeds nieuwe wegen voor tabligh en opent de harten van steeds meer mensen om te luisteren en de boodschap van de beloofde Messias al-Islam te accepteren. Dat is de boodschap van de ware islam. Zulke gebeurtenissen vinden plaats die aantonen dat de gebeurtenis alleen heeft kunnen plaatsvinden als gevolg van goddelijke hulp. Anders zou dit aantal mensen nooit op deze manier, gewoon door menselijke inspanning, aanvaarden. Ik zal een paar voorvallen noemen die aantonen hoe Allah de Almachtige de harten van de mensen heeft geneigd tot het aanvaarden van de islam Ahmadiyyat. En hoe hij hen de waarachtigheid van Khilafat Ahmadiyya toont en hun harten vult met de liefde voor Khilafat. Guinea-Bissau is een ver land in Afrika. Een inwoner van Guinea-Bissau, Abdullah Sahib, die voordien christen was, zegt: enige tijd geleden zag ik een droom waarin ik een persoon zag met een witte baard, die een tulband droeg en een gemeente toesprak. De mensen luisterden in volledige stilte naar de toespraak. Hij zegt verder: de persoon hield de preek op een zeer eenvoudige manier, die totaal verschilde met de manier waarop onze mensen preken houden. Toen hij wakker werd, begreep hij de droom niet en hij vergat hem. Een paar dagen later zag hij een soortgelijke droom. En daardoor was hij in staat zich het gezicht van de persoon in de droom levendig voor de geest te halen. Daarna zag hij een derde droom. Intussen probeerde hij te achterhalen wie de persoon in de droom was, maar hij slaagde daar niet in. Toevallig ging hij op een dag naar een van onze moskeeën in de nabijgelegen stad Farim. Het was een vrijdag en de leden van de Jamaat luisterden naar de vrijdagpreek op MTA. Toen hij mij zag, vroeg hij onmiddellijk aan de muallim: wie is de persoon die de preek houdt? De muallim antwoordde: hij is onze kalif. Hierop ging Abdullah Sahib zitten en luisterde rustig naar de preek. Na de vrijdagpreek verrichtte hij het gebed met de rest van de gemeente. Toen de gebeden afgelopen waren, stond hij op en zei: vandaag aanvaard ik de islam. En zei toen: God Almachtig toonde deze man aan mij in 3 dromen. En dit liet een diepe indruk achter op mijn ziel. Ik was lange tijd op zoek naar hem. En zo kwam ik vandaag toevallig in uw moskee en zag uw kalif. Ik zag hetzelfde gezicht in de droom en dezelfde scène waarin de mensen rustig zaten te luisteren naar een preek. En zo ben ik tot de kudde van Islam Ahmadiyya toegetreden. Dit is hoe een persoon die in een ver afgelegen plaats woonde, werd geleid. In die zin dat hem eerst een droom werd getoond en vervolgens Allah de Almachtige de middelen schiep voor hem om getuige te zijn van de fysieke vervulling van die droom. Sommige mensen vragen zich af waarom zij zulke dingen niet ervaren. Dit is de genade van Allah de Almachtige. Hij leidt wie hij wil. Maar om deze te ontvangen, moet men een deugdzaam karakter hebben en zich voor God neerbuigen. Ongetwijfeld moet het aan een van zijn deugden te danken zijn dat Allah de Almachtige hem op deze wijze heeft geleid. Amir Sahib van Gambia schrijft: er is een vrouw met de naam zuster Fatou Sahiba, die bijna 60 jaar oud is. Zij zegt dat een groep van een islamitische organisatie haar gebied bezocht en tegen de Jamaat begon te spreken
en zei dat Ahmadis ongelovigen zijn en nooit het paradijs zullen binnengaan. Er zou helemaal geen omgang met hen mogen zijn. De meeste mensen in het dorp accepteerden wat zij zeiden, maar deze vrouw zegt dat zij bezorgd werd en begon te bidden voor Allah de Almachtige om haar in deze zaak te leiden. Een paar dagen later zag zij een droom, waarin zij de leden van dezelfde islamitische organisatie zag, die haar dorp bezochten. Zij zag dat ondanks het feit dat hun ogen schitterden als de sterren en zij kopieën van de Koran in hun handen hadden, zij klaagden dat zij de tekst van de Koran niet konden zien. Daarop begonnen zij te protesteren dat Allah de Almachtige ervoor had gezorgd, dat zij hun gezichtsvermogen hadden verloren en dat zij daardoor niet in staat waren in hun levensonderhoud te voorzien, en dat zij vernederd en in puin achtergelaten waren. Zij zegt dat zij in de droom zag dat de leden van dezelfde organisatie de hand van de khalifa van de Ahmadiyya-gemeenschap wilden schudden, maar daarin niet slaagden. En zij gaven toe dat Ahmadiyyat ongetwijfeld waar is. Maar als zij Ahmadiyyat aanvaarden, zullen zij al hun volgelingen verliezen. Desalniettemin vertelde deze vrouw 's morgens deze droom aan haar familie. Sommige mensen beweren dat Afrikanen minder begrip hebben, maar desalniettemin was haar interpretatie van deze droom dat, ondanks dat hun ogen helder schenen, ze niet in staat waren het schrift in de heilige Koran te zien. Dit betekende dat zij volledig van het rechte pad waren afgedwaald. Zo maken sommige mensen die Ahmadiyyat aanvaarden dergelijke buitengewone voorvallen mee, wat duidelijk bewijst dat het de speciale steun van Allah de Almachtige is die hen in staat stelt dergelijke inzichten te zien. Guatemala is een land in Zuid-Amerika. Yorunika Sahiba, die in San Marcos woont, wat ongeveer 250 kilometer verwijderd is van onze moskee, dicht bij de Mexicaanse grens. Zij zegt, 10 jaar geleden zag ik een persoon in een droom die mij vertelde dat het pad van de waarheid de islam is. Hij zei dat ik de heilige Koran moest lezen, waarop ik zei dat ik niet wist hoe ik de Koran moest lezen. Echter, die persoon zei dat je de Koran kunt lezen. De volgende morgen, toen zij wakker werd, informeerde zij haar man en vader over haar droom, maar zij zeiden, de islam is niet de weg van de waarheid. Het is een godsdienst die terrorisme onderwijst. Zij waren allen christen. Niettemin zegt ze, mijn hart was niet tevreden. Ik begon op het internet onderzoek te doen naar de islam en begon zelf over de islam te leren. Op een dag ging ze naar de markt en zag een vrouw die een sluier droeg. Toen ze de vrouw met de sluier zag, werd ze nieuwsgierig. Ze ontmoette de vrouw en informeerde naar haar klederdracht. De vrouw antwoordde, ik ben een moslim en daarom draag ik een sluier. Zo werd deze vrouw een kennis en informeerde haar in detail over de islam. De vrouw die zij ontmoette was een Ahmadi. Yorunika Sahiba zegt, nadat ik van haar over de leer van de islam had gehoord, zwoer ik trouw. Maar mijn familieleden waren er niet blij mee. Zij uitten voortdurend beschuldigingen. Ik was niet in staat om op hen te reageren, dus ik zei tegen haar om naar mijn huis te komen en dat ik mijn familieleden zou verzamelen. Zo hadden wij ontelbare zittingen, waarin wij de boodschap van de islam uitdroegen. Zij begon zelfs de boodschap te verspreiden. Zij beloofde niet alleen trouw, maar begon ook de boodschap te verspreiden. Zij verzamelde haar vrienden en gaf hen ook versnaperingen. Een van haar zonen, die advocaat wordt en in zijn laatste jaar van de universiteit zit, zwoer ook trouw. Ze was zo gepassioneerd en enthousiast dat ze de heilige Koran heeft leren lezen met behulp van het internet.
Ze slaagde er zelfs in om vele hoofdstukken van de Heilige Koran uit het hoofd te leren en met behulp van de radio, aangezien ze geen Arabisch kon schrijven, schreef ze de hele Koran in het Romeins-Engels. Amir Sahib zegt, toen ik op bezoek ging, zag ik haar notitieboekje. Ze schreef de hele Heilige Koran met de hand en nu leert ze schrijven in het Arabisch. Op deze manier brengt Allah de Almachtige niet alleen vrome zielen in de kudde van de Jamaat, maar vervult hij ook de beloften die hij aan de beloofde Messias ﷺ heeft gedaan en die vervuld zouden worden na zijn overlijden. Indonesië is een ander ver land. Een jongere die daar verbleef werd ingelicht over islam Ahmadiyyat, als gevolg waarvan hij onmiddellijk trouw zwoer. Noor Sahib, de sadr van die Jamaat, zegt: voordat hij vertrok gaf ik de jongeling een aantal boeken en een aantal brochures met de afbeelding van de beloofde Messias ﷺ. Toen de jongeling thuis kwam, zag zijn vader een van de brochures en vroeg hem wie de man op de foto was. Hij antwoordde: het is de afbeelding van de imam Mahdi. Vannacht zag ik een droom dat de imam Mahdi was gearriveerd. De jongeling was eerder bekend met de Jamaat. Daarom heb ik onmiddellijk trouw gezworen. Hierop zei zijn vader: ik zou ook graag trouw willen zweren. Allah de Almachtige laat op deze manier mensen toe tot de Jamaat. Azila Karim Sahib, die een muallim is in Burkina Faso, zegt: Hamid Sahib woont in onze buurt en luistert regelmatig naar de radio en had grote gevoelens voor de Jamaat. Hij zou ook chanda geven. En in feite werd hij zeer regelmatig in het betalen van de chanda, maar wanneer het aan hem werd gevraagd om trouw te zweren, ontweek hij het met een of ander excuus. Misschien was het niet de verplichte chanda. Hij zou misschien betalen voor Tahrik-e-Jadid en Waqf-e-Jadid, of hij zou bijdragen aan een andere regeling of geven als sadqa. Hoe dan ook, hij zou chanda geven en financiële offers brengen. Toen ik in Ghana was, zag ik ook dat van degenen die hun verantwoordelijkheden begrepen, velen hun zakatbedrag aan ons kwamen geven, zeggende dat als zij het bedrag aan hun maulvi zouden geven, zij het zouden misbruiken, maar zij wisten dat de Jamaat het op de juiste manier zou gebruiken. Dit is hoe sommige mensen daar financiële bijdragen geven. Op een dag zag hij in een droom dat er een bijeenkomst was en dat sommige mensen zich binnen de 4 muren bevonden, terwijl sommige mensen zich erbuiten bevonden. Hij zegt: ik merkte op dat de mensen binnen de 4 muren allemaal Ahmadis waren. Daarop zei ik tegen mezelf: ik ben ook bij hen, daarom moet ik ook worden toegelaten. Toen klonk er een geluid: alleen zij mogen deze kamer binnengaan die de bayat hebben afgelegd. Omdat jij de bayat niet hebt gedaan, mag je niet naar binnen. En zo kwam hij na getuige te zijn geweest van de droom de volgende dag en nam de bayat. Ondanks de inspanningen van de mensen konden zij hem niet overtuigen om de Jamaat binnen te gaan. Maar omdat hij een vrome natuur bezat, daarom liet Allah de Almachtige hem niet te gronde gaan. Nog wenste hij dit voor hem. Aldus leidde Allah de Almachtige hem op deze wijze. Dit is ook een antwoord aan degenen die beweren dat zij geen dromen ervaren. Men moet zich eerst zuiveren en alle gedachten in zijn geest verwijderen en smeken, en dan schenkt Allah de Almachtige ook leiding. Er is een lid uit Mali, Mohammed Kone Sahib. Hij hoorde het radiostation van de Jamaat en ook degenen die tegen de Jamaat spreken. Daarna begon hij te bidden, opdat Allah de Almachtige hem naar het rechte pad zou leiden. Hij zegt: hierna zag ik een oudere persoon in mijn droom die zei dat, of men nu accepteert of later, ieder mens op een dag zal toetreden tot Ahmadiyyat. Dus, dit is voorbestemd door Allah de Almachtige. Allah de Almachtige heeft zijn belofte aan de beloofde Messias ﷺ gegeven. En zoals de beloofde Messias ﷺ ook heeft gezegd, dat de missie van de beloofde Messias vervuld zal worden door de vestiging van de gezegende instelling van Khilafat. Vervolgens nam hij de bayat.
De missionaris in Guinea-Bissau schrijft dat Osman Sahib een lid is die onlangs Ahmadiyyat heeft aanvaard. Voorafgaand aan zijn aanvaarding kwam hij erachter dat veel leden van zijn familie Ahmadiyyat aanvaarden. En dus verzamelde hij enkele molwis en ging naar hun gebied, zodat zij zich tegen de Jamaat konden verzetten. Onze mollim vertelde hen dat zij zich zeker tegen hen konden verzetten en dat niemand hen zou tegenhouden, maar dat zij tenminste eenmaal moesten luisteren naar wat hun boodschap was en dat zij zich daarna met argumenten tegen hen konden verzetten. De molwis weigerden te komen luisteren naar hun boodschap, maar Osman Sahib accepteerde hun uitnodiging en kwam om te luisteren naar wat hun boodschap was. Hij werd geïnformeerd over de komst van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Het was een vrijdag toen hij aankwam. En op dat moment werd mijn preek uitgezonden op MTA. Ze vertelden hem dat als hij wat tijd had, hij naar de vrijdagpreek kon luisteren. En hij zei dat hij naar een deel van de preek zou luisteren als hij wat tijd had. Toen hij naar de preek begon te luisteren, vergat hij volledig hoeveel tijd er verstreken was en luisterde uiteindelijk naar de hele preek. Hierna verklaarde hij: de Ahmadiyya Jamaat kunnen geen ongelovigen zijn, zoals door anderen wordt beweerd. Dit is omdat uw khalifa het leven van een metgezel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vermeldt en een Jamaat van ongelovigen kan zoiets niet doen. Daarna hield hij op zich tegen de Jamaat te verzetten en na enige tijd sloot hij zich ook aan bij de Jamaat samen met zijn familie. Hij is niet alleen toegetreden tot de Jamaat, maar hij houdt zich ook bezig met tabligh en betaalt regelmatig zijn chanda. Dit is het effect van de preken die Allah de Almachtige schenkt aan de preken van de khalifa van de tijd. De plaatselijke missionaris in Congo-Kinshasa zegt dat hij een tabligh-campagne begon in een gebied. De niet-Ahmadis begonnen zich tegen de Jamaat te verzetten door middel van zeer zorgvuldige planning. Na 3 maanden nam Osman Sahib, die tot de tegenstanders behoorde, contact op met het missiehuis en verklaarde dat hij zich samen met zijn hele familie bij de Jamaat wilde aansluiten. Toen men hem vroeg wat de reden hiervoor was, zei hij: op een dag keek mijn vrouw naar de satelliettelevisie en kwam op uw MTA-kanaal. Omdat ze wist dat ik in de voorhoede stond van de tegenstanders van Ahmadiyyat, riep ze me bij zich en toen ik op het punt stond iets tegen de Jamaat te zeggen, zei mijn vrouw dat ik eerst het programma moest bekijken en dan moest spreken. Op dat moment werd mijn preek ook op MTA afgespeeld. Na het beluisteren van de preek was ik ervan overtuigd dat wat ik die dag had gehoord inderdaad het ware beeld van de islam was. En na het beluisteren van de khalifa had ik geen twijfels meer over de waarachtigheid van de Jamaat. Dit is niet te danken aan een persoonlijke prestatie, maar het is de manifestatie van Allah de Almachtige zegeningen, van zijn goddelijke belofte aan de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam om zijn missie te vervullen door khilafat. De hoofdmissionaris in Guinea-Bissau zegt dat zij in een dorp predikten en dat veel van de inwoners Ahmadiyyat aanvaarden. Echter, 4 families weigerden Ahmadiyyat te accepteren. Toen ons team naar het dorp ging om MTA te installeren, nodigde de muallim ook al die gezinnen uit die hadden geweigerd Ahmadiyyat te aanvaarden en informeerde hen dat zij een moslimkanaal hadden en dat zij ook moesten komen kijken, waarbij zij ook het beeld van de beloofde Messias al-Islam en de khalifa van de tijd zullen kunnen zien. Hij vertelde dat toen de installatie klaar was en de tv na de gebeden weer werd aangezet, mijn preek op dat moment op MTA werd afgespeeld. De aanwezige niet-Ahmadis begonnen aandachtig naar de preek te luisteren. Omdat het in het Engels werd afgespeeld, zei de muallim tegen hen dat hij voor hen zou vertalen. Zij antwoordden dat zij weliswaar niet konden verstaan wat er werd gezegd, maar bij God, wat de persoon ook zei, het kon geen leugen zijn. Als dit de khalifa van de Ahmadiyya Jamaat was, dan kon deze Jamaat niet vals zijn en zij kondigde aan Ahmadiyyat meteen te accepteren. De muallim uit Mali schrijft dat een persoon hun missiehuis bezocht
en hen vertelde dat hij regelmatig naar hun radiozender luisterde en dat hij de bijt wilde afleggen. De heer vulde vervolgens het bijtformulier in. Aangezien hij vrij hoog opgeleid was, vroeg hij of er literatuur in de Franse taal was, zodat hij er zijn voordeel mee kon doen en het ook aan zijn vrienden kon geven. De muallim gaf hem de Franse vertaling van het boek Wereldcrisis en het pad naar vrede, dat een compilatie is van mijn verschillende lezingen met betrekking tot het vestigen van vrede. Hij sloeg het boek onmiddellijk open en toen hij de foto in het boek zag, begon hij te huilen. Hij zei toen dat hij, toen hij in Daoun was, vaak tot God bad om op het rechte pad geleid te worden. In die tijd zag hij de Khalifatul Masih talloze malen in zijn droom. En hij wist op dat moment niet wie die persoon was. Hij zei dat hij zich vandaag realiseerde dat zijn gebeden waren verhoord en dat Allah de Almachtige hem had geleid. Nisma Sahiba is een Arabische vrouw. Zij zegt, 2 jaar voor mijn bijt zag ik voor het eerste de beeltenis van de beloofde Messias, alayhi salam. En terwijl ik hem toesprak, in feite had zij, voordat zij dit vertelde, gezegd dat u het had over een kind dat wat regels had gekrabbeld en had geschreven: Huzoer, ik hou van u. Zij verklaart, kinderen liegen niet. En dit voorval had een diepe impact op mijn hart. En dus nam ook zij de bijt. Ze vertelt verder, na enige tijd keek ik naar de foto van de beloofde Messias salam en zei: uw gelaatstrekken geven aan dat u een vroom persoon bent en geen leugenaar kunt zijn. Maar ondanks dat kan ik niet getuigen van het feit dat u een goddelijke opdracht hebt gekregen. 2 jaar later, na het doen van verdere onderzoek, heb ik begin 2016 de bijt afgelegd. Dus ondanks koesterde ik enige twijfels met betrekking tot Khilafat. De Satan in mij zou zeggen: hoe kon ik toestaan dat een persoon die beweert de Khalifa te zijn, de controle over mijn leven zou nemen? Waarom zou ik hem schrijven en hem informeren over mijn zaken? Wat was het voordeel van Khilafat? Echter, al deze twijfels werden weggenomen na het lezen van Khilafat-e-Rashida en Nizam-e-Khilafat en gehoorzaamheid. Die waren geschreven door Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu. Alle zaken werden hierin uitgelegd. Ik schreef u toen een brief en toen ik het antwoord ontving, werden al mijn twijfels volledig weggenomen en was ik ervan overtuigd dat Khilafat inderdaad in de voetstappen van de beloofde Messias salam volgt. Ze schreef verder: de liefde die Allah de Almachtige schenkt in iemands hart is inderdaad diep geworteld en we kunnen niet begrijpen hoe dit tot stand komt. Verder schreef ze: het is om deze reden dat de meerderheid van de Ahmadis liefde hebben voor de beloofde Messias salam, in het bijzonder en voor alle khulafa in het algemeen, net zoals kinderen dat hebben. Voorafgaand aan de bijt had ik geen idee van dit soort liefde. Een missionaris uit Nigeria vertelt dat er tijdens een vraag- en antwoordsessie een discussie ontstond dat in plaats van de naam van de vader aan het kind toe te voegen, het kind de familie zou moeten krijgen die van generatie op generatie is doorgegeven. Hierop werd hun gezegd dat volgens de leer van de Heilige Koran het kind met de naam van de vader moet worden aangeduid. Sommige van de niet-Ahmadis en diegenen die zich onlangs tot Ahmadiyyat hadden bekeerd, waren niet geheel tevreden met dit antwoord. Hij zegt, maar 2 dagen later, toen u een preek hield over de metgezellen, vertelde u over incidenten van Hazrat Zaid bin Sabit en zei dat de Arabieren hem Zaid bin Mohammed begonnen te noemen, waarop Allah de Almachtige gebood dat hij bij de naam van zijn vader genoemd moest worden. Bij het horen van deze preek werden alle leden van de Jamaat en de anderen zeer gelukkig, daar de Khalifa van de tijd hen had geleid in de zaak die wij slechts 2 dagen tevoren hadden besproken. Sommigen dachten dat de missionaris dit nieuws misschien in de tijdspanne van 2 dagen aan de Khalifa van de tijd had doorgegeven, waardoor hij dit vermeldde. Maar hij verzekerde hen dat hij niets had gezegd. Hij zegt: wij verheugden ons over het feit dat Allah de Almachtige zelf het antwoord op onze vraag had gegeven.
Het was uit deze blijdschap dat een rijk lid van de gemeenschap een andere grote tv kocht om MTA te kijken en vroeg om deze op te hangen in het Lajna-gedeelte van de moskee waar de dames zaten, zodat zij niet verstoken bleven van de zegeningen van Khilafat. Hij zei toen dat Khilafat tot de harten spreekt. Wie is degene die deze connectie met Khilafat tot stand brengt bij mensen uit afgelegen gebieden en Ahmadis uit verschillende landen en achtergronden? Zeker, het is de steun en hulp van Allah de Almachtige. Anders kan dit niet worden doorgrond door de menselijke geest. Dan is er Barifan Sahiba, een vrouw uit Noorwegen. Zij zegt dat iedere ware Ahmadi zegt: onze geliefde Huzoer verblijft in ons hart en voor onze ogen en wij bidden voor hem. Onze enige zorg in de wereld is om hem gelukkig te maken en manieren te bedenken om te helpen zijn last te verlichten. U hebt in uw preken gezegd dat de metgezellen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschermden door de pijlen te dragen en dat zij standvastig bleven tegenover elke aanval. Mijn ogen vullen zich met tranen als ik me zulke gevallen voorstel en ik vraag me af wat ik zou doen als ik met dezelfde situatie geconfronteerd zou worden. Zij is een Arabier. Zou ik ook standvastig zijn? Ik bid dan dat Allah de Almachtige ons in staat stelt om de Khalifa van de tijd en Khilafat te beschermen met onze harten en onze levens, door onze rijkdommen en onze nakomelingen op te offeren, net zoals de metgezellen deden. Al vele jaren bid ik in mijn salaat dat Allah de Almachtige engelen op u doet neerdalen in aantallen gelijk aan het aantal van uw zorgen en de verantwoordelijkheden die u draagt, en dat zij u omringen. Dit is de verbinding van oprechtheid en loyaliteit die Allah de Almachtige in de harten van de mensen tot stand brengt. En als God het wil, zal Allah de Almachtige de gemeenschap van de beloofde Messias al-Islam en Khilafat Ahmadiyya zulke mensen blijven schenken die toenemen in hun loyaliteit en oprechtheid. Wereldse mensen kunnen dit niet begrijpen. Een Arabier in Duitsland aanvaarde Ahmadiyyat en zijn vrienden vroegen hen: hoe kon je een Qadiani worden? De nieuwe bekeerling antwoordde: er zijn hier 100 Arabieren. En hij was een Arabier. En niemand van jullie kan het eens zijn over welke zaak dan ook. De Ahmadiyya-gemeenschap heeft één enkele leider en het is volgens zijn bevel dat de gemeenschap beweegt. Daarom zijn haar inspanningen gezegend. Dus zeg mij, welke buitengewone kwaliteit bezit u die mij ertoe zouden brengen hen te verlaten en mij bij u aan te sluiten? Dus zolang elke Ahmadi gehecht blijft aan Khilafat, zullen zij de zegeningen van Allah de Almachtige blijven beërven. Om dit te bereiken, moeten wij onze daden vormen volgens de leringen van God de Almachtige. Het is alleen dan dat we zullen profiteren van deze overvloed, en dit is wat Allah de Almachtige heeft beloofd. Degenen wier geloof gepaard gaat met daden, die in overeenstemming zijn met de wegen die door God zijn aangeduid, zij zullen de zegeningen van Khilafat blijven oogsten. Met andere woorden, wij zullen deze voordelen oogsten wanneer wij volledig geloof in Allah de Almachtige hebben, vergezeld van het vervullen van de rechten van zijn aanbidding, en wanneer onze elke handeling is op zoek naar het bereiken van Allah de Almachtige's welbehagen. De beloofde Messias al-Islam verklaart: in de heilige Koran omvat Allah de Almachtige goede daden samen met geloof. Goede daden zijn daden die niet de geringste afwijking bevatten. Hij verklaart: als er ook maar één persoon in een huishouden is die goede daden verricht, dan is het hele huishouden veiliggesteld. Zie het zo: als er geen goede daden zijn, dan is louter geloof van geen nut. Daarom moeten wij onszelf voortdurend analyseren en oppassen dat Satan ons niet aanvalt. Allah de Almachtige heeft onze voorvaderen in staat gesteld de beloofde Messias al-Islam te aanvaarden, of stelt ons in staat hem te aanvaarden. Dit is zijn gunst. En om de voordelen van deze gunst te bestendigen, moeten wij er altijd naar streven ons geloof te vermeerderen en te beschermen, zodat ieder van ons deel kan hebben aan deze gunst, die werd voorspeld door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en die door Allah de Almachtige werd beloofd aan de beloofde Messias alayhi salam. Dat is de instelling van Khilafat. Daarom moeten we onszelf blijven analyseren om te zien in welke mate we ons hebben verbonden met Khilafat, zodat we verenigd kunnen worden in het vestigen van de eenheid van God Almachtig in de wereld.
Op een plaats zegt de beloofde Messias, alayhi salam, verheugt u en wees gelukkig dat het veld van het bereiken van nabijheid vrij is. Dat wil zeggen, het veld van het bereiken van nabijheid tot God en het dicht bij hem komen is leeg. Elk volk is verliefd op de wereld en aan wat God behaagt besteedt de wereld geen aandacht. Nu is de tijd gekomen voor hen die deze deur willen binnengaan. Dat wil zeggen de deur die naar de Almachtige God leidt. Dat zij hun uitmuntendheid tonen en beloning ontvangen van God. Denk niet dat God u verloren zal laten gaan. U bent het zaad dat de hand van God in de aarde heeft gezaaid. God zegt dat dit zaad zal groeien en bloeien. En dat zijn takken zich in alle richtingen zullen verspreiden. En dat het een grote boom zal worden. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder. God richtte zich tot mij en zei dat ik mijn jamaat moest informeren. Dat zij die geloven en hun geloof niet vervuild is met wereldse overwegingen en vrij is van hypocrisie en lafheid. En dat geloof niet tekortschiet in enig stadium van gehoorzaamheid. Zulke mensen zijn de favorieten van God. En God zegt, deze zijn het wier standplaats de waarheid is. Hij heeft al deze dingen verklaard in zijn boek Al-Wasiyat, waarin hij ook de blijde tijding gaf van de vestiging van Khilafat. Vandaar dat deze uitspraak van hem aangeeft dat ieder Ahmadi een band van oprechtheid en loyaliteit met Khilafat zou moeten hebben. En zij zijn degenen die recht doen aan hun eed van trouw, die dit niveau zullen bereiken. Het is pas wanneer dit is bereikt, dat we recht zullen doen aan het herdenken van Khilafat-dag. Mogen Allah de Almachtige iedereen in staat stellen om recht te doen aan hun eed van trouw en ook de zegeningen van Allah de Almachtige oogsten. Ik wil ook kort aankondigen dat de Ghana Jamaat vandaag haar Jalsa Salana voor 3 dagen begint. Het is een 2-daagse Jalsa op 27 en 28 en zal worden gehouden in Bustani Ahmad. Daarnaast zijn er 119 centra in het hele land, waaronder 5 grotere centra, die allemaal via audio- en videoverbinding met elkaar verbonden zullen zijn. De Ghana Jamaat is opgericht in 1921, toen Maulana Abdurrahim Nayyar Sahib radiyallahu anhu vanuit Londen in Ghana aankwam. Vorig jaar wou de Ghana Jamaat hun 100-jarig bestaan vieren, maar dat was niet mogelijk vanwege COVID. Zij hebben nu besloten om in 2022 en 2023 door te gaan met hun programma. Mogen Allah de Almachtige hun Jalsa in alle opzichten gezegend maken en Ahmadis daar in oprechtheid en loyaliteit blijven doen toenemen. Ook de Jalsa Salana van Gambia begint vandaag en zal een 3-daagse Jalsa zijn. Mogen Allah de Almachtige deze in alle opzichten zegenen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.